Als je standwerker wil worden, dan moet je ingeënt zijn met een grammofoonplatennaald. Je moet boven een wasserette hebben, gewoon dat je uitgekookt bent. De Scheveningse Markt bestaat 50 jaar en daarom is het deze hele maand feest aan de Stevinstraat. Marktkooplui organiseren allerlei leuke evenementen om hun wijkmarkt en klanten in het zonnetje te zetten. Waaronder een zogenaamd standwerkersconcours. Een soort wedstrijd in het echte marktverkoopvak. Die veel reuring en spektakel op de markt brengt. En voor de zachte stoffen nemen we gewoon een uitgeknepen spons. En je wrijft die vlek gewoon een beetje na. En zo kan ik hier niet staan praten of die vlek die gaat verdampen. En let op wat ik nou zeg. Je mond staat open, hè? Ja. Vroeger deed eigenlijk elke koopman dat standwerken om zijn dingen. Een aardbeien, er wordt er geroepen, 3 doosjes voor 5 euro of weet ik wat. Maar ja, dat is echt van vroeger uit. En dat, de echte standwerkers, dat zie je bijna niet meer. En ja, wij vinden dat zo leuk, dat hoort er echt nog wel bij. Dus we proberen dat elk jaar 1 keer te organiseren hier. En vandaag is het speciaal voor het 50-jarig bestaan van deze markt hier. Ja, ja, ja. Dus we hebben ook echt de 3 beste van Nederland hebben we vandaag toevallig ook staan. En dat kan je ook echt merken. Dat zie je ook dat ze beginnen te praten en dan in een mum van tijd staan er 10, 15 mensen omheen. En dat is, ja, zo hoort het. Dat is leuk. Standwerkers zijn verkopers en entertainers in hart en nieren. En staan op markten en braderieën met een hele kraam van maar 1 specifiek product. In een concours gaan zij dan met elkaar de strijd aan om wie de vlotste babbel en beste verkooptechnieken heeft. Maar de reden dat de Scheveningse Markt heeft uitgenodigd is vooral omdat zij de echte marktsfeer naar de markt brengen. In principe, als het goed is, vinden mensen ons leuk, een standwerker. Of een demonstratie zien, of een praatje, of een grap. Dat vinden mensen leuk en daar komen mensen voor naar de markt. Die hebben geen zin om bij de Albert Heijn in de rij te staan of bij de Primarkt te zeggen van mensen, wat moet je? He? Zoek het maar uit of kan ik je helpen? Nee, gewoon lekker gezellig. Koop je vandaag niet, koop je toch morgen of koop je helemaal niet, gewoon lachen. Ik ben op de wereld gezet voor de mensen te vermaken, zou ik maar zeggen. Hoewel ook het evenement aan de Scheveningse Stevinstraat dus een standwerkersconcours heet, gaat het uiteindelijk dus meer om de sfeer dan om een wedstrijd. Nou, we hebben hier gewoon vandaag een leuk standwerkerscomité dat hier gezellig bij elkaar is en dat we proberen hier op de Stevinstraat een klein beetje leven in te blazen. Dus daar zijn we eigenlijk van plan om te gaan doen vandaag. Ter ere van de 50-jarige verjaardag? Bijvoorbeeld. Ik geef ook hele kleine cadeautjes weg ter ere namens alle marktkooplui. Dus. Wat geeft u weg dan? Ja, dat ga ik niet vertellen, want er zijn geen cadeautjes meer. Hè? Nee, dat is niet leuk. Moet wel een verrassing blijven. De sfeer op Scheveningen is in ieder geval goed. En de standwerkers lijken succes te hebben met hun verkooptechnieken. Mevrouw het Wit, dit is het belangrijkste van de dag, hè? Ja, ja. Alsjeblieft. Succes. Dank u wel. Ik ben helemaal overtuigd. Ik ga meteen met mijn wacht aan de slag.